belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Voor 2022 is nog geen beslissing genomen of het minimumloon zal worden verhoogd. Dat zei Alcides Cova gisteren na tripartiet overleg tussen de regering, de vakbonden en het bedrijfsleven van Curaçao. Elk jaar wordt aan het eind van het jaar in een dergelijk overleg bekeken of het minimumloon kan worden verhoogd. Vorig jaar is dat niet gebeurd vanwege de COVID-situatie. Dit jaar is er nog geen beslissing genomen, aldus Cova. De Extra opent vandaag met het bericht dat in de nacht van dinsdag op woensdag bij een bedrijf aan de Santa Rosaweg 20 nieuwe airco's zijn gestolen. Eerder deze week was er al het bericht dat er 200 televisies bij Polytronico waren gestolen. De Extra waarschuwt bedrijven om extra alert te zijn nu aan het eind van het jaar. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comigo. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você tracita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Het aantal coronabesmettingen op Curaçao is flink toegenomen de afgelopen dagen. Dat is reden voor zorg en de overheid zal vanmiddag om 3 uur een persconferentie geven hierover. Gisteren waren er 41 nieuwe besmettingen. Dat betekent dat Curaçao sinds gisteren 165 actieve gevallen heeft. Er liggen 6 mensen in het ziekenhuis met een COVID-besmetting, waarvan 1 op de intensive care. In totaal zijn er op Curaçao sinds het begin van de pandemie 183 mensen overleden. De rechtbank op Curaçao heeft gisteren de 23-jarige Farina Bishoen veroordeeld tot 18 jaar gevangenisstraf. Het is meer dan 15 jaar geleden dat er op Curaçao een vrouw werd veroordeeld wegens moord. Volgens de rechter is het bewezen dat Bishoen in mei vorig jaar de 23-jarige Steve Wout had uitgenodigd voor een romantische avond in een resort. Toen heeft ze medicijnen in zijn drankje gedaan, waardoor hij buiten Westen raakte. Ze heeft hem in de auto geplaatst en later achter het stadion van Suffisant uit de auto gelegd en een paar keer over hem heen gereden. Volgens de rechtbank is het een gruwelijke daad geweest en moet zij daarvoor 18 jaar de gevangenis in. Parlementariër voor de partij MAN, Giselle McWilliam, is blij met het Nederlandse regeerakkoord. Dat werd gisteren gepresenteerd. Volgens haar is duidelijk te zien dat lobbywerk door Curaçaose politici resultaat heeft gehad. Ze wijst onder meer over het feit dat Curaçaose bedrijven volgens het regeerakkoord zich ook kunnen inschrijven voor het Nationaal Groeifonds. En bedrijven die zich bezighouden met duurzame energie kunnen ook gebruik maken van speciale Nederlandse fondsen.
Oud-minister en leider van de politieke partij PIN, Suzy Camelia Reumer, is ook blij met het Nederlandse regeerakkoord. Dat heet omzien naar elkaar, vooruitkijken naar de toekomst en werd gisteren getekend door de partijen VVD, D66, CDA en ChristenUnie. Volgens Camelia Reumer blijkt uit het regeerakkoord dat Nederland haar medeverantwoordelijkheid neemt voor het aanzetten van een economische groei op de eilanden. Dit moet duurzaam gebeuren en in samenwerking, aldus Camelia Reumer. Afgelopen maandag werd er op Aruba gedemonstreerd door ambtenaren tegen de salarisverhoging van 12,6%. De regering onder leiding van Evelien Wever-Kroes vroeg de ambtenaren 2 keer 24 uur om een antwoord op hun eisen te geven. Gisteren stelde Wever-Kroes dat het antwoord wat langer op zich laat duren. Na vrijdag zal er een antwoord komen op de vragen van de vakbonden. Die hebben gisteren echter aangekondigd dat ze opnieuw manifestaties gaan organiseren. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.